Goeiedag, welkom bij Transparant, het programma waar wij politieke en maatschappelijke onderwerpen ter sprake brengen. Mijn naam is Donovan Belkedijk, uw presentator voor vandaag. Voordat wij overgaan naar het onderwerp van vandaag, wil ik een paar zaken aanhalen die de afgelopen week zich hebben voorgedaan. De leerkrachten hebben een petitie ingediend waarbij onder andere wordt aangevraagd als er beveiliging kan komen bij de scholen. Bewoners van Wanica vinden dat Bouterse het probleem is. 66% althans vindt dat. Er is een peiling gedaan door NICOS. Dat is een organisatie, NGO, Instituut voor Kaderontwikkeling in Suriname. En daaronder is er ook bepaalde zaken zijn aangehaald, zoals Latijns-Amerikaanse landen geloven steeds minder in de democratie. Dat is ook bewezen volgens deze peiling. Is voorzitter Simons objectief of niet? Mevrouw Etnel en lid Santoki hebben eigenlijk aangegeven dat ze twijfelen over de objectiviteit van voorzitter Simons. SPSB-schandaal wordt Misikaba, of minister Misikaba, wordt er verdacht een vinger in de pap te hebben. Wat dit betreft, in hoeverre dat waar is, weten wij het niet zeker. We gaan nu naar het onderwerp van vandaag. We hebben te gast twee heren. De heer Gangarampanday, bedankt voor het aanwezig willen zijn. Ja. En lid Jogi, hoe is het met u? Ik go man, ik go. Oké, prima. Ik ga beginnen met de heer Gangarampanday. Binnen DNA heeft u bepaalde uitspraken gedaan eigenlijk over de kwestie van gronden. Wat heeft u precies gezegd daar? Wat was uw bedoeling met uw uitspraken? Nou, er wordt over en weer aangegeven dat bepaalde gronden te snel worden afgegeven, ja, soms binnen enkele dagen, terwijl andere jaren op zich laten wachten. Jongeren vragen aan, ze worden seniorenburger en nog steeds hebben ze die beschikking nog niet. Ja. En het is over en weer hoor, zowel coalitie als oppositie, meer oppositie. En die zaken zijn aangegeven en ik had stukken bij mij. En ik heb toen aan collega Jogi zelf gezegd, in de toiletruimte had ik hem ontmoet. En ik heb hem gezegd van, ik ga bepaalde zaken aangeven, maar jouw naam ga ik niet noemen. Ja. Ik heb hem duidelijk gezegd. Toch? En het is kort voordat hij aan de beurt zou komen geloven. En op een gegeven ogenblik was het mijn beurt, nadat collega Jogi had gesproken en zo. En toen wilde ik aangeven, middels die stukken, want die stukken zijn door politieke mensen naar mij toegebracht. Ik ben niet op onderzoek gegaan voor collega Jogi. Daarvoor ben ik niet laf. We zijn opgegroeid. We hebben op één bed geslapen. Oh, jullie kennen elkaar voor dit alles? We zijn opgegroeid. We hebben op één bed geslapen. Okay. Lief en leed hebben we gedeeld. Also met de familie ben ik heel goed. Dus ik ga hem niet bekladden. Maar ik wilde de feiten aangeven. Van hoe kunnen bepaalde dingen zo snel worden afgehandeld. Ja. Terwijl anderen... Je mag je connectie hebben toch? En zo, maar doe als ministerie... Want het ging om het ministerie, niet om meneer Jogi. Waarom pak je die zaken die ik al een aantal keren in DNA ook heb aangehaald, van weg naar zee, Tamen, Doekie-project, etc. Waarom pakken jullie die soort zaken niet ook snel aan? Maar wanneer bepaalde mensen, niet alleen meneer Jogi hoor. Dus het was niet per se gericht naar meneer Jogi, want als je die artikelen leest, als ik over meneer Jogi, toevallig had ik die stukken. Ik heb geen andere mensenstukken toch? Want ik ga niet zoeken. Maar mensen brengen en mensen willen hem ook in kwaad daglicht brengen. Dat weet ik. Ze willen hem weg hebben als enkele mensen. Weet ik dat ze hem weg willen hebben vanaf 2015 uit Saramaka. Ik had hem toen ook gezegd van, hé broeder, pas op. Ze zijn bezig en hij had informatie vermoedelijk ook van aangegaan, want hij is een veldwerker. Ja. Dus hij is er op werk gegaan en hij heeft op den duur gezien, en hij heeft actie ondernomen toen, het is onhold gezet. Maar nu zijn ze weer bezig toch, tegen hem. Ook een appgroep, et cetera. Maar dat gaat niet om. Die stukken had ik en toen dacht ik, laat me aangeven via die stukken van, kijk, binnen 1 dag zijn dingen geregeld tot een bereidverklaring. Andere zaken. Dus handel ook die zaken van die andere mensen. Dus het geeft merendeels om de snelheid eigenlijk van de goedkeuring, alles van het ministerie. En toen heeft mevrouw Simons gezegd,
Het was live te volgen, dus iedereen kan het weer terugdraaien. Van, nee, je moet die naam noemen. En toen zei ik, waarom moet ik die naam? Toen zei ik, nee, je moet die naam noemen, want er zijn 51 parlementariërs hier, et cetera. En toevallig kwam er uit mijn mond, van het gaat om een parlementariër. Waarom ik dat ook heb gezegd? Ja. Kort daarvoor heeft meneer Bouwvaart geen stukken van meneer Gayadien willen nemen, omdat het om burgers ging. Toch? Hij zei, nee, van burgers nemen we geen stuk. We praten niet hier over de begroting. Daarom heb ik dan gezegd, meneer Jogi, maar ik wist niet dat ze verder daarop zou worden. En zo is het doorgegaan. En nadelig voor hem. En hij is toen dingen gaan zeggen over mij, maar ik laat het voor zijn geweten. Meneer Jogi, wat is uw reactie hierop? Luister, we zijn geen kleine kinderen. En het parlement is een politiek veld waar over en weer dingen gezegd worden en standpunten worden ingenomen. En ik ben ook niet vanaf gisteren in de politiek. Ik begrijp dingen. En ik weet daarom waar het om gaat. En ik vind meneer Gangarampanday laf. Meer nog, wanneer hij zegt dat we op één bed hebben geslapen. Wat was de bedoeling van het hele betoog van meneer Gangarampanday? De hele bedoeling van het betoog van meneer Gangarampanday was om Jogi onderuit te halen. Dat was de bedoeling en niks anders. Toch? En wanneer het inderdaad, en het is zo ja, dat binnen enkele dagen ik een bereidsverklaring heb gehad. Niet ik, een stichting waarvan ik voorzitter ben. En dan moet je gaan onderzoeken waarom dat zo gebeurd is. Je moet niet dingen nemen van mensen en zeggen ik heb stukken van mensen gehad. Ik krijg ook stukken van mensen, maar ik onderzoek dingen. Ja. En wanneer ik dingen aan de orde stel, stel ik dingen onderbouwd aan de orde. Wanneer je dat hebt geweten, moet je gaan onderzoeken waarom. We waren bezig met een gemeenschapscentrum. En CDFS zegt van luister, dit is je deadline. En wanneer je het niet haalt, gaan we dat zaakje niet financieren. Toen heb ik dit voorgehouden met de brief van CDFS aan minister Jongchunfa van dit is de situatie. Toen heeft hij gezegd, Jogi, we gaan je helpen. U heeft het over welk jaar precies? Het moet zijn 2009, 2010 ergens. Toen heeft hij gezegd, we gaan je helpen. 2006. Ja, het kan, in ieder geval. Toen heeft hij gezegd, we gaan je helpen. En hij heeft die bereidsverklaring gegeven, want CDFS zei, meneer King, van luister, je moet op zijn minst een bereidsverklaring kunnen tonen, dan kunnen we verder gaan. Anders kunnen we niet verder gaan. En dat is gebeurd en dat is de reden. Niets anders. 1, 2 is, wanneer het inderdaad snel kan, dus wanneer het snel gaat, hebben we problemen. Maar wanneer het traag gaat, hebben we ook problemen. Isabi, meneer Belkerdijk, kom tegen me aan. Te ian lemchi asua. Te ian aprasina asua. Maar te ian sapati asua tu, dat je me van een boom. Dus, en bovendien, er is niks verkeers. Jogi heeft op dat terrein een gemeenschapscentrum gebouwd met zijn eigen geld. Waar ik jaarlijks activiteiten ontplooi. Wat zegt de grondwet aan mij als parlementariër? De grondwet zegt dat jij als parlementariër je naar beste wil en geweten, eer en geweten, moet inzetten. Dat zegt die opdracht geeft de grondwet aan mij. Wanneer ik naast mijn politiek-technisch werk ook sociale activiteiten ontplooi en wil ontplooien, dan is dat in het kader van de opdracht die de grondwet mij geeft. En als ik daar ondersteuning nodig heb van die overheid, om een stuk terrein te geven aan de organisatie, om activiteiten daarop te ontplooien, wat is dan mis? Elke jaar doen we moederdag daar. Recent heb ik moederdag daar gedaan. Met 1000 zoveel vrouwen. Eten, drinken, cadeautjes, gezellig samen zijn. We doen zeker 2 keer per jaar daar activiteiten met schoolkinderen. Waar we items, issues bespreken. Deskundigen roepen om inleidingen te houden. Het gaat om de jeugd. Ja. We doen kinderdag daar. Elk jaar 1 keer met 600, 700 kinderen. Ik bedoel, wat is verkeerd daaraan? Zeg eerlijk, we willen je politiek tackelen. Maar luister, kom je tegen je wansani. Toch? Krastaya no boem fiang, maar no boem terug toe. Maar is het wel waar dat wat de heer Gangarampanday zegt, dat jullie hadden ontmoet in de toiletruimte? Voordat eigenlijk deze uitspraken zijn? Nee, ik heb hem nooit ontmoet. Nergens ontmoet. In geen enkele ruimte. Waarom moet ik hem ontmoeten in een toiletruimte? Waarom? Nee. Ik heb mijn spreekbeurt gehouden. En mevrouw Simons zegt van luister, 6 uur gaan we beëindigen. En ik vraag er nog van, wat ga je doen? Ze zegt, ik wil nog even doortrekken. En ik begrijp dat wanneer mevrouw Samidin gesproken heeft. De vergadering wordt beëindigd en halverwege haar spreekbeurt gaan we weg. Toch? En daarna komen dingen. Maar mensen mogen hun dingen zeggen. Dat is hun verantwoordelijkheid. Toch? Ik weet wat ik doe en ik weet wat ik zeg. Maar in elk geval, Jogi heeft niks verkeerds gezegd en Jogi heeft niks verkeerds gedaan.
Oké. Meneer Gangarampanday, trouwens, laat me even u vragen. U bent voorzitter van Stichting Stidos. Wat houdt dat precies in? Kunt u misschien Stichting wat Districtsontwikkeling Saramaka. Ik zeg u net, we doen sociale activiteiten. Ja. Toch? Met kinderen, met moeders. We houden sessies voor schoolkinderen, trainingen, lezingen. Dat zijn dingen die we doen. Heeft het ook iets te maken met gronden? Nee. Okay. Wat we daar ook doen is bijvoorbeeld, zijn ook arme mensen in het district. En kan de wampching en er is geen ruimte. Tak, goed brood, kijk hier is die zaal, je hoeft me niks te geven. Ja. Je maakt hem wel schoon als je weggaat, je kan hem gebruiken. Je moet ten dienste zijn van die gemeenschap. Net wat ik in het begin heb gezegd, wat de grond mij aangeeft om te doen. Dat is wat ik doe. Oké. Meneer Gangarampanday heeft gehoord, maar de Jogi vindt dat hij binnen zijn rechten eigenlijk handelt. Ik heb nooit gezegd dat meneer Jogi corruptieve handelingen heeft gepleegd. Alleen via die stukken de regering gevraagd, is dat de regel die gehanteerd wordt? En waarom trekt men niet alles door één lijn? Mensen die jaren vragen, waarom doet men dat niet? En de minister heeft geen antwoord gegeven. Gisteren nog heb ik, donderdag heb ik de minister nog ter zake gevraagd. Opheldering. Wat het beleid precies is. Laat iedereen weten, toch? Laat het transparant zijn. Hij zegt over CDF. Die mensen hebben afwijzend gereageerd op dat verzoek. Ik heb een kopie daarvan. Ze hebben wel de ruimte gegeven, ongeveer een maand geloof ik, op een ander terrein. Daar konden ze dan wel meegaan met het verzoek, maar voor daar was het afgewezen. Als dat stuk op waarheid berust, dan zal dat het zijn. Maar ik heb gemerkt dat er een paar ministers of oude ministers hierbij degelijk zijn betrokken als het nou gaat om uitspraken of niet. Daar heb ik het misschien bijvoorbeeld over mevrouw Samsudin. Nee, helemaal niet. Mevrouw Samsudin is helemaal niet betrokken in nee, die kwestie. Maar dat er uitspraken in 2006 was mevrouw Samsudin geen minister van RGB. Ja, nee, maar had u niet eerst gezegd dat mevrouw Samsudin ook eigenlijk ook bezig was met gronden en op een oneerlijke wijze? De kwestie Samsudin is een hele andere. Ja. Wanneer mevrouw Samsudin, en in het administratief recht is daarover gesproken, wanneer mevrouw Samsudin als districtscommissaris verzoeken van mensen binnenkreeg om dat te behandelen, dat van advies te voorzien, dan moet ze haar werk doen conform de eed en belofte die ze heeft afgelegd. Wanneer een burger een verzoek indient en na enkele dagen, en je adviseert negatief voor die burger, en na enkele dagen vraag je hetzelfde terrein aan, wat meneer Bilkerdijk heeft aangevraagd, en je zegt, het terrein behoort tot het vrije domein en het kan toegewezen worden aan mevrouw T. Samsudin. Dan heb je toch gelogen, want je maakt dat advies voor een hoger orgaan, de minister van RGB. Dan heb je gelogen voor die minister. Dat is mijn punt, want er is slechts één waarheid. Of het terrein is bebost, of het terrein is niet bebost. Maar bij geval A zeg je X, bij geval B zeg je Z, en omdat het gaat om jouw stuk, dan behandel je het stuk anders. Ja. En je benadeelt iemand anders. Dat is de kwestie geweest bij Samsudin. En niet één geval, maar denkt u ook meerdere gevallen. Dat meneer Gangarampanday probeert te zeggen, dat er eigenlijk voorkeur wordt gegeven en de snelheid. Nee. Het gaat niet om voorkeur in deze. Die vergelijking. Samsudin heeft zichzelf bevoordeeld en een andere burger benadeeld. 1. Samsudin heeft kennis en informatie genomen uit het stuk van een andere burger. En dat gebruikt voor zichzelf, om zichzelf te bevoordelen. Wanneer ik als voorzitter van de Stichting Studios een stuk terrein aanvraag, behoort dat stuk tot het vrije domein, dat staat in het advies. Ik heb niemand benadeeld. Het advies van de districtscommissaris is positief. Ik heb het niet gemaakt, de commissaris heeft gemaakt. En op basis van de adviezen heeft de minister een oordeel gegeven. Ik heb mijn advies niet zelf gemaakt. Samsudin heeft haar advies zelf gemaakt. Is jouw verschil toch? Ja, ik zie het verschil. Dus dat is het punt. En ten twee gevallen. In het andere geval zegt Samsudin van, er is een bereidsverklaring uitgegeven aan meneer A, dus afwijzen het verzoek. Dan vraagt ze na een week
datzelfde terrein ook aan. En dan zegt ze niks over een bereidsverklaring uitgegeven aan de A. Ze zegt, dat terrein is bebost. Aan de kant toch? Ze krijgt een stuk terrein op Domburg, aan de Suriname-rivier, Akaribo. Ze is DC, ze maakt het advies. Binnen enkele weken krijgt ze het terrein. Ik heb geen moeite ermee, ze mag. Maar ze verkoopt het terrein. Nu rust er een hypotheek van $600.000 op dat terrein. Hypotheek geeft de waarde aan van het terrein. Met andere woorden, je hebt een stuk terrein gevraagd van die overheid om tuinbouw te doen en je hebt het verhandeld. Je hebt die overheid voor de gek gehouden. Dat heb je gedaan. En met dat hypotheek geef je aan wat de waarde van het terrein is. Dus je hebt jezelf verrijkt. Jogi heeft zich niet verrijkt. Dus er zijn 2 cases, 3 cases die niet te vergelijken zijn met elkaar. Ik heb u net aangegeven, wij doen sociale activiteiten. En dat gebouw staat daar. Ik heb een gebouw gebouwd daar van zeker een 35 meter bij 12, 13 meter. Staat er, gemeenschapscentrum met een computerruimte, met een keuken. Toch, alasani, ukan orga alasanda, pegi alasma. Toch, dat is het. En er is toch verschil. Sowieso. Nou, misschien gaat u gaan. Inderdaad is er een verschil en wat dat betreft geef ik ook gelijk. Ik kan andere nummers zelf eraan verbinden. Mevrouw Samsudin heeft misbruik van de bevoegdheden gepleegd in deze. En dat mocht ze niet hebben gedaan. En u kunt er vragen, ik was in één lijn met hem in DNA. Ik heb gezegd, dit kan niet toch? Je maakt misbruik van je bevoegdheden, één wijs je af en voor jezelf dan accepteer. Hij heeft goed gezegd, hij bepaalt dit toch? Adviezen worden gegeven. Ja. Maar hij moet ook beklapt toch over het terrein waar ik woon, toch? Kijk hier. Nee, jij mag het tonen, maar laat mij één ding zeggen. Kijk, jij mag tonen. Kijk, ik heb gezegd aan de minister van Justitie en Politie, heb ik een vraag gesteld. Even. Ik heb een vraag gesteld aan de minister van Justitie en Politie, van minister, op Tamenga, waar de politiepost is er een stuk terrein waar iemand een huis op heeft gezet. Hoe is die persoon aan dat terrein gekomen en wie is die persoon? Ik heb geen enkele naam genoemd. Ja. Als jij dat bent, dan zeg oké, dan zeg jij dat, dan weet ik het, dat jij het bent. Jij hebt dat terrein genomen op Tamenga. Oké, maar u heeft geen uitspraken gedaan over wie het was. U bent vaak geweest als het ware. Hij was een buurtmanager en ik was maar u wist dat... En de journalist wist, hij heeft hem ook ondervraagd. Nee, ik heb de buurtmanager genoemd. Maar had u het wel echt over? Ja, dus hij niet pas weet dat hij het heeft genomen. Meneer Jogi moet niet hij weet precies, hij heeft gehad over een buurtmanager die... Nee, ik dus sprak over de... Maar ik ga u uitleggen om wie het gaat, om gaat aan maar mij. toen ik sprak laat meneer over Jogi die geen buurtmanager. U ziet hier zelf, het is een groot terrein hier. Wanneer de overheid, Stichting Volkshuisvesting, een project maakt, dan laat hij een stuk terrein open voor sportdoeleinden en zo. Overgrote deel vanaf hier heeft men genomen om een school te bouwen. Dit deel is vrij, was vrij. U ziet het hier zelf, helemaal vrij. En dit terrein heb ik op aangeven van een minister Varseveld, ik geef het nog steeds aan, aangevraagd. Want enkele andere personen wilden het aanvragen. Eén had hij al afgewezen, ander wilde daar bouwmaterialen, grond, etc. Van daaruit verkopen. Er zijn adviezen gebracht om het kort te houden. De districtscommissaris geeft aan. Het is niet voor stadsdoeleinden behoord en het kan worden afgegeven. Hier heeft u een verklaring van grondinspectie, waar men aangeeft dat deel is niet van de volkshuisvesting, kan worden afgegeven. Hier ziet u dat het ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen aan minister van Onderwijs niet vraagt. Wat is het terrein van u? Wat gaat u doen ermee? Als het van u is. Hier ziet u dat onderwijs aangeeft dat kan worden afgegeven, is niet van hun dus. En hier is die toewijzing beschreven daarna. En hier in mijn aanvraag heb ik duidelijk aangegeven dat het voor sportdoeleinden vermoedelijk gebruikt zou worden. En wat zegt u daarop? Als het niet voor sportdoeleinden is, dan... Oké, nee, dus dit zullen we zo meteen sowieso in beeld even plaatsen. En de minister heeft aangegeven, als jij het niet wil, anderen hebben om een mondeling ook gevraagd naar dat terrein en dan ga ik aan iemand anders geven. Hij heeft die ene aanvrager geroepen die daar bouwmaterialen etc. Van daaruit wilde verkopen. En die was ook een kennis van mij.
En die heeft gezegd, als Gangaram, want ik was in deze woning, vlak achter het bureau. En hij zei, geen probleem aangegeven. Maar er was ook een Dus de kwestie vraag- van een schietincident of zo? De vraag in feite die ik gisteren heb gesteld in het parlement aan de minister van Justitie en Politie is door hem beantwoord geworden. En nu weet ik dat hij de terrein heeft gehad. En hij bevestigt dat hij... Meneer weet precies. en Mevrouw hij- Matura wacht even. heeft hem in het parlement gezegd. En mevrouw Matura's zoon kwam ook studeren thuis bij mij. En mevrouw Matura is ook thuis bij me geweest om de zoon te halen. Dus die 1-2 moet men niet politiek spelen. Laten we let Jogi even. Hij weet precies waarmee hij Laten we bezig let is. Jogi Dus- even de ruimte geven. De informatie die ik heb gehad, dat iemand een deel van het terrein heeft gehad, blijkt nu waar te zijn. De vraag die ik heb gesteld aan de minister van Justitie en Politie, van minister, is het waar dat een deel van het terrein is toegewezen aan iemand anders, blijkt nu waar te zijn. En dat is geen politieterrein. En het blijkt ook waar te zijn dat hij de man is die inderdaad dat terrein heeft gehad. Ik heb niet gezegd in het parlement dat de verkrijging rechtmatig of onrechtmatig is. Dat is mijn volgende stap. Ja. Ik ga toetsen. Toch? Maar in elk geval wordt nu door hem zelf bevestigd dat hij inderdaad een stuk terrein daar achter die politiepost van Tamenga heeft aangevraagd en heeft gehad. Dat is overduidelijk nu. Oké. Maar u had ook een uitspraak volgens mij gedaan over een schietincident. Ja. Ik heb ook de Betreffende minister de gevraagd Gangarampanday. om voor mij te onderzoeken. Ik weet hoe ik mijn vragen formuleer. Is het waar, minister, dat een politieambtenaar op de politiepost van Leiding 9 een verdachte, iemand die was aangehouden als duwrijder, heeft doodgeschoten? Maar was dat gericht naar de Mijn Gangarampanday? informatie is dat iemand is opgebracht op het politiebureau. De persoon is aangehouden daar. De persoon liep weg. Of het vlucht is of ik weet niet wat. In elk geval was de identiteit van de persoon bekend bij de politie. Het was bekend, de politie zou belangen moeten afwegen op dat moment voordat de politie gebruik zou maken van geweld. En er is geschoten 2 keren. De eerste keer, na het eerste keer schieten, is de persoon in de goot beland, weerloos. En dan wordt de tweede keer geschoten weer op de persoon en de persoon heeft het leven gelaten. Dat is de vraag die ik heb gesteld aan de minister. Maar waar je het nu over heeft, van wanneer is dit gebeurd? Dat is van een enkele jaren geleden. Maar mijn informatie is dat het gaat om hem, meneer Gangarampanday, die dat heeft gedaan. Ik heb vragen gesteld aan de regering, aan de minister. En afhankelijk van het antwoord welke de minister mij zal geven, zal ik aannemen of afwijzen wat gezegd wordt. En wat waar is en wat niet waar is, ga ik verder onderzoeken. Ja. Dus ik hoop dat de minister mij zegt van het is niet waar. Of ik hoop dat de minister me zegt ja, het is waar. En als de minister me zegt dat het waar is, zal ik verder vragen aan de minister of het juist is wat daar toen gebeurd is. En als het niet juist is, wat zijn de consequenties? Welke rol heeft toen de commissaris van politie, meneer Hunsel, gespeeld in deze? Dat zaken een andere wending hebben aangenomen. Ik kom met meer vragen. Oké. Maar het is, als ik zo luister, dit lijkt me meer een persoonlijk ding. Nee. Ik heb vragen gesteld aan... Ik mag toch als parlementariër Sowieso. tijdens de spreekbeurt van de regering onduidelijkheden aan de orde stellen. Dat is zo. En ik heb onduidelijkheden aan de orde gesteld, niks meer. Ja. Maar wanneer Ik heb het, geen naam genoemd, ik heb niemand beschuldigd. Ja. Maar ik heb informatie dat het om hem gaat. Ik heb dat niet gezegd in het parlement. Ik zeg het nu in bijzijn van hem. Ik weet nog niet of dat zo is. Ja. Laat de minister mij antwoorden. Nee, de reden waarom ik het erop lijkt, in ieder geval dat het meer persoonlijk is. Want jullie beiden hebben al aangegeven, jullie kennen elkaar al lang. U heeft het goed ingezien. Ja, toch? Lijkt me meer persoonlijk, men mag toch? op de ingeslagen weg doorgaan. Hij zegt enkele jaren terug, mevrouw Matura heeft hem aangegeven in het parlement, even aantekeningen gemaakt, hij wilde het daar aangeven. Maar het was geen interruptiegeval, dus het is afgehamerd. Ik kan u meegeven dat ik groepscommandant was op leiding, 9A. Het is in de 90 jaren, ik praat gewoon enkele jaren terug, 90 jaren. Nou, enkele jaren terug, maar dat in jaren Van de jaren 90. Ja, dit bij 2009, 98 zo moet het zijn. Ik was commandant, groepscommandant. Ik was op het station en een collega heeft de arrestant die zich aan inbraak heeft schuldig gemaakt. 3 eenheden heeft zich schuldig gemaakt.
gebracht voor verhoor. Hij heeft hem in de kamer verhoord en heeft hem in de wacht geplaatst. En op het moment dat hij zich terugtrok in die kamer, hem op de bank achterlatende, heeft hij de benen genomen. Ik heb de achtervolging ingezet, waarschuwingsschoten gelost en zijn getuige gehoord alles. Er is een dossier opgemaakt. Schoten gelost en op den duur hij moest gericht schieten, want hij rende het bos in. En een kogel heeft aan zijn schouder geraakt. En via die schouder is het noodlottig gevallig gebeurd. Oh, ik ben blij dat meneer Gangarampanday bevestigt dus, dat hij geschoten heeft of die man dat het waar is. U zegt zelf toch dat hij heeft gehoord. Ik had die informatie. Van wie u het heeft. Ik ben blij dat u bevestigt, meneer Panday, dus dat u geschoten heeft. Je hebt de mensen het leven niet gegeven en je moet het leven niet ontnemen. Dus zoals hij dat wil aangeven, de Almachtige is boven, hij ziet alles. Ik heb niet één keer geschoten in mijn leven. Ik heb niet één crimineel aangehouden. Mensen die drievoudige moorden hebben gepleegd, heb ik aangehouden. Dus ik was een veldwerker, dus hij moet geen dingen hier komen uitleggen van een aanhouding die ik wederaanhouding die ik wilde plegen. Ja. Als het noodlottig gevallig is geweest dat de persoon dood is gegaan, hoe je draait of keert, al ben je 100% goed, je gaat op je geweten blijven houden. Dat je door jouw handeling, goed of slecht, iemand het leven heeft gelaten. En dat is tot vandaag de dag het geval bij mij. Dus hij mag zijn zaken zeggen. Er is grondig dossier opgemaakt door OPZ, die onderzoekt politiezaken. Is gegaan ook naar het Openbaar Ministerie en ook intern. Even kort, je hebt mij opgeroepen en zaken daaraf gaan doen. Oké, we gaan even de zaken achterwege. Nee, maar het is in elk geval belangrijk dat hij de minister helpt en mij ook heeft geholpen. Door aan te geven dat hij inderdaad geschoten heeft. Oké, we gaan het even daarbij laten. Even terug, even de laatste vraag wat dit eigenlijk betreft. Oud-minister Dodson heeft ook een beetje gesproken over de motieven eigenlijk. Waarom gronden zij aangevraagd dat er in eerste instantie misschien in dit geval voor landbouwdoeleinden is gevraagd. Op een gegeven moment wordt het dan gebruikt voor zandgraven. Hoe zit het daarmee? Want daar komt het wel een beetje overeen met... het komt niet helemaal overeen, maar er zijn wel verschijnselen die overeenkomen als we het hebben over oud-minister Samsudin. Waarbij de motieven... Wat is uw mening hierover? Dat ze niet verstaan, dat de motieven niet duidelijk... Hij heeft aangegeven dat er wordt aangegeven dat de gronden worden aangevraagd voor landbouwpraktijken. En daarna schijnt het gebruikt te worden voor zandgraven. Schelpzand, om exact te zijn. Het oordeel is des ministers. Het is de minister die bevoegdheden heeft om dat uit te dragen. En hij moet dat uitdragen. Hij kan zeggen ja en hij kan zeggen nee. Dat is 1. 2 is, wanneer iemand aan terrein, de landhervormingswet van 1982 geeft aan dat beterschap op een stuk grond toekomt aan hem of haar die het terrein heeft bewerkt, althans door inspanning van hem of haar het terrein in waarde is toegenomen. Dat is beterschap. En dat die persoon, de man of de vrouw, recht heeft op beterschap. Wanneer u beschikt over een stuk terrein en ik heb interesse voor dat terrein, voor welk doel dan ook, en u en ik komen overeen, dat sera gorongim en ik tak ai, oké, moseringim. Waarom zegt u aan mij, of zeg ik aan u, sera gorongim? Waarom zeg ik niet aan u gima gorong? Sera gorong, omdat wat in die wet is aangegeven, die beterschap, door het te verkopen, ik kan komen aan mijn beterschap. Dat is de bedoeling. Wanneer ik een stuk terrein verkoop, welke ik heb gekocht van iemand, het terrein bewerkt een aantal jaren en reden heb die mij moveren om het terrein te verkopen, en er is iemand die het terrein wil kopen, dan mag ik toch mijn beterschap verhalen. Wat belet mij om dat terrein te verkopen? En wanneer ik koop ik bij de notaris, omdat we weten dat je bij de notaris juist ingelicht wordt en dat de akte die gelegaliseerd wordt door de notaris, een akte is dat goed is.
een akte is die niet in strijd is met wet of wettelijke regelingen of bepalingen, omdat de notaris ook een onderzoeksplicht heeft. Oké. En wanneer ik heb verkocht aan u, en u zegt u gaat goud delven, of u gaat country bomen planten erop, dan is dat op to you. Oké. Nou, daar hebben we het gehad wat dat betreft. Even jullie mening over de zaken die ik vooraf heb aangehaald. Gewoon even sneller. Mening Latour kwestie, wat er de afgelopen week is geweest. De beroving van een meisje is ook verkracht. Wat is uw mening over? Ik begin met u. Dit mag nooit voorkomen. Hier moet politiek op afstand blijven. Dit verschijnsel mag zich niet voordoen in Suriname en het mag zich nooit herhalen. Wie ook aan de macht is, welke regering ook aan de macht is. Veiligheid moet geboden en gegarandeerd zijn. Wanneer ouders hun kinderen toevertrouwen aan de school gedurende een bepaalde periode, dan moeten ouders heel gerust zijn. Van niks op staan ching. Het is in goede handen. Wat denkt u dat nu moet gebeuren? Kijk, en dan is dit wel een stukje politiek waarover ik ga praten. En dat is namelijk dat de regering prioriteit moet geven aan de bestrijding van criminaliteit. Want wat vandaag is gebeurd op Latour, kan morgen op Panday gebeuren en overmorgen op Kwata. En dat mag niet. Denkt u dat er beveiliging moet komen bij die scholen? Of beter, want men klaagt dat er misschien die guards die daar komen, dat ze misschien niet capabel genoeg zijn. Ik heb gezegd in het parlement, begin camera's te plaatsen op alle scholen. Vanaf de poort, rondom het erf, toch? Zodat we dingen kunnen volgen. En vandaag is de technologie zo ver, waar een conciërge bijvoorbeeld vanuit een stoel de hele beweging op het schoolerf en rondom het schoolerf kan volgen. Je kan zelfs dingen zodanig aansluiten dat vanuit het ministerie van Onderwijs je alle scholen kan volgen in het land. Die mogelijkheden zijn er vandaag aan de dag. Dus ik denk dat er beleid gemaakt moet worden, geld vrijgemaakt moet worden. De minister van Financiën heeft aangegeven dat hij 750 miljoen onvoorzien heeft in zijn begroting. Laten we dat geld gebruiken. Laten we dat geld gebruiken alvast, een deel van het geld, om daar waar wij vermoeden dat de kansen groot zijn dat deze dingen kunnen gebeuren, laten we daar alvast beginnen dit in te perken. Met gebruikmaking van moderne technologie. Oké, lid Gangarampanday. Eens of oneens? En aanvullingen als die er zijn. Ik ben eens, ik heb een aantal keren zaken aangegeven, veiligheid rakende, vooral in de binnenstad en daaromheen. De regering moet steeds werken aan meer veiligheid voor die samenleving. Op welke manier denkt u dat dat moet gebeuren? Camerabeveiliging, meer surveillance, meer buurtgebonden politiezorg, de buurtmanagers actiever maken. Meer surveillance door agenten? Agenten en je hebt ook beveiligingsbedrijven. Samenwerken met buurtverenigingen, buurtbewoners, zich verbinden in een bepaalde appgroep, heb ik ook aangegeven. Je moet weten wie je in je appgroep plaatst. Nu hoor ik dat de politie zelf in een bepaalde appgroep met verenigingen zich heeft verbonden en dat werkt ook vruchten af. Voor de scholen heb ik ook aangegeven, vele scholen, is niet voorzien van een omrasting, zit een goede omrasting ervoor. Dat is het beter zichtbaar ook voor die kinderen die gewoon van het schoolterrein weggaan en weer terugkomen wanneer ze willen. Dat is er zicht op zaken. En de minister heeft gezegd, de regering heeft gezegd, ze werken naar om meer veiligheid te brengen voor die samenleving. Oké, richt ik dit naar u. Dat over Wanica. Dat 66% eigenlijk de schuld geeft aan Bouterse als persoon. Niet zozeer als de organisatie, niet zozeer aan externe factoren. We merken dat er, hoogstwaarschijnlijk, als dat nou zo is of niet, zullen we merken volgend jaar. Het lijkt er wel op alsof NDP een beetje achteruit gaat wat het opinies betreft van de samenleving. Wat is uw mening daarover? Elke zittende regering, wanneer het niet goed gaat, in het begin lijkt dat hij achteruit gaat. Maar het is de taak van de regering om aan te geven wat de knelpunten zijn geweest. Is het een probleem dat de regering heeft gecreëerd? Is het een internationaal probleem? Is het zaken die ze in het begin niet hebben overzien? Ja, dus dat waren die drie opties ook die ze hebben gegeven. Lag het aan een van die drie dingen, internationale zaken, misschien ministers die hun werk niet naar behoren doen. Dat waren die drie opties. De
Dus als minister werk naar behoren zouden doen, dan zou hij ook niet tot die reshuffling zijn overgegaan. Ze hebben die performance die ze moesten geven aan die samenleving, het werk dat ze moesten verrichten voor die samenleving, niet adequaat gedaan, waardoor je wordt weggehaald, dat is mijn mening. En wanneer de president een andere zoekt om daar te plaatsen, dan denk ik dat iedereen moet meewerken en die upgrade moet geven, dat de minister goed uit de bus komt, want dat is in het belang van de samenleving. Geen staan in de weg, vooral veiligheid, die soort zaken, wanneer zaken prioriteit genieten voor die samenleving, dan moet je geen staan en mensen opjutten, zodat de regering niet goed bezig is, dit, dat, alleen negatieve zaken aankaarten. Ook die positieve zaken moet je belichten, en waar er minpunten zijn, proberen op te trekken. In het belang van die samenleving. Ik moet wel aangeven dat 15% van het geheel, van 100% natuurlijk, wel vindt dat de regering zijn werk naar behoren doet. Dat er is nog een groep die dat vindt. Meneer Jogi, wat vindt u van dit alles? Hoe ziet u het zitten 2020 voor de NDP? Ik denk dat het NDP het niet houdt. Wij zitten ook in het veld. De peilingen zijn geweest in Paramaribo, in Wanica. U ziet welke kant de peilingen uitwijzen. En ik neem niet aan dat de informatie in de peilingen uit de duim gezogen zijn. Het is een gerenommeerd bedrijf met wetenschappers die bezig zijn. En de peilingen zijn beslist niet in het voordeel van de NDP. Maar dat is ook heel logisch. Er is nauwelijks beleid. We zijn afgegaan de afgelopen 9 jaar vanaf meneer Bouters aan de macht is. En men ziet uiteindelijk dat de huisvader slecht is. De huisvader doet het niet goed. En steeds weer. Vanaf 80 tot 87 hebben we dat gezien, de neergang in het land. We hebben gezien de neergang in het land vanaf 96 tot 2000, waar de staatsschuld is gegroeid van 69 miljard SF naar 1084 miljard SF. Een stijging van de staatsschuld van 1472%. We zien dat meneer Bouters begint in 2010 met een staatsschuld van 580 miljoen. Omgerekend met een koers van 8 breng je dat jou op ongeveer 4 miljard. En dat wij met de nieuwe begroting die is ingediend kijken richting 28 miljard. Met andere woorden, een stijging 7 keer 700%. Een stijging van 700%. We kijken naar de begroting die meneer Venetiaan heeft achtergelaten. 3, zoveel, nauwelijks 3 miljard. En we leunen nu aan tegen een begroting van 5,3 miljard. Dus 5 keer zoveel, dat is 500%. En dat is dezelfde trend die in 96-2000 is neergezet. Een stijging van de staatsschuld, een stijging van de begroting, een stijging van de begrotingstekorten. In 2000 hebben we een begrotingstekort gehad toen Weidenbos werd verjaagd met potten en pannen door huisvrouwen en arbeiders. Hebben we toen een begrotingstekort van 141 miljard gehad. En dat komt door de bestedingszucht van de mensen. Dat komt door die corruptie. Wanneer u de brug bouwt over de Kopenhagen en de Suriname-rivier, is niemand daartegen. Maar wanneer de brug wordt gepland voor 141 miljoen Nederlandse guldens en de brug wordt geëindigd met 181 miljoen Nederlandse guldens, dan moet u mij uitleggen als regering of de Suriname-rivier breder of dieper is geworden. Dat je meer moet inbrengen. Dat is niet gebeurd. En dat zien we bij meerdere projecten. U leent geld, u leent in Amerika 550 miljoen tegen 9, zoveel procent. U leent in China voor Dalian 4 245 miljoen. U leent bij Huawei voor een telesuur 115 miljoen en u leent door. Wat is het rendement dat al dit lenen heeft gebracht aan de ontwikkeling van Suriname? En daarnaast heb je nog miljoenen verdiend aan goud, aan bauxiet toen nog een beetje en aan olie. Je hebt meer dan 3 keer meer, 4 keer meer dan die ontwikkelingshulp van 3,5 miljard Nederlandse guldens verdiend in deze 9 jaren. De prijzen, en niemand moet niemand voor de gek houden. Gaat u kijken naar de grafieken, de ontwikkeling van de prijzen van goud en olie. In 2010, 11, 9 had het een piek en dan gaat hij naar beneden. Maar dan trekt u die lijn dwars, dan ziet u dat het niet lager is geworden dan wat meneer Venetiaan heeft gehad. Meneer Venetiaan heeft minder gehad uit olie en uit goud. En wanneer meneer Hoefdraad aangeeft dat wij het land hebben bestuurd met ontwikkelingshulp, laten we de balans opmaken. En laten we kijken hoeveel geld er toen is gegeven aan Suriname in de vorm van donaties en hoeveel geld
Venetiaan, meneer Bouters heeft gehad in de vorm van de donaties. We gaan die balans presenteren, we hebben het gemaakt. En dan gaat u schrikken hoeveel geld is verdiend, hoeveel geld is geleend, maar het rendement, de output is zoek. Het enige wat zichtbaar is in Suriname is chronische armoede. En dat is ook het gevolg wat zich plaatsvindt op de scholen, is een uitspatting van die armoede en die uitzichtloosheid. Mensen willen niet graag criminelen worden, maar situaties drijven mensen ook omdat er geen keuzes zijn die gemaakt kunnen worden. Oké, dat twee vragen even snel als reactie daarop. Vindt u dat dit alleen te wijten is aan de president of zouden de ministers ook enige schuld moeten krijgen? Tweede vraag, laten we zeggen dat het toch zo is dat de NDP een derde termijn zit. Laten we zeggen dat gebeurt. Wat zou uw mening zijn en uw gedachtegang over eigenlijk de samenleving die kiest voor zo'n derde termijn? Laat mij beginnen bij uw laatste vraag. Wanneer de NDP gaat voor een derde termijn, betekent dat alle lichten uitgaan in Suriname. Daukaba. Kort. Met betrekking tot die andere vraag van u? Ja, de andere vraag was, vindt u dat de schuld alleen te plaatsen is op president Bouters? Volgens de nieuwe grondwet is de president verantwoording verschuldigd aan het parlement. Wat is het parlement? Het parlement is het volk van Suriname, die middels eerlijke, geheime en vrije verkiezingen daar vertegenwoordigd wordt. En wanneer de president verantwoording verschuldigd is aan het parlement en de president nauwelijks komt naar het parlement, nauwelijks verantwoording aflegt aan het parlement, hoe wil je hebben dat er beleid kan komen? Hoe wil je hebben dat er ontwikkeling kan komen wanneer de president verantwoording schuwt? De president is de hoofdverantwoordelijke. En als dat niet zo zou zijn, ik heb u net aangegeven, 80-87, had meneer Bouters in meerdere hoedanigheden de mogelijkheid om leiding te geven aan dit land. Regeringsleider, bevelhebber, dat. 96, 2000 was hij grote man in het land, was hij adviseur van de stad. Hij was de man met de politieke invloed. 2010, heden, is hij de president, de executieve man. Wanneer het niet aan hem zou liggen, zou in deze drie tijdsintervallen, 80, 87, 96, 2000, 2010, 2020 straks, het beter gaan. Waar meneer Venetiaan het land had gelaten in 2010, na te zijn opgebouwd en hersteld, de ravage van Weidenbos en de zijnen, 96, 2000, moest het land een take-off nemen. En we zouden veel en veel verder moeten zijn vandaag. Oké. Let Gangarampanday. Ten aanzien van voorzitter van DNA, mevrouw Simons, naar uw mening en inziens eigenlijk, vindt u dat ze objectief is? Het is heel objectief, meer dan objectief, want mevrouw Simons geeft meer aan de oppositie-interrupties en wanneer coalitievragen dat mensen van even rust. Vooral meneer Jogi krijgt de meeste interrupties van haar. Dus naar uw mening, eigenlijk heeft ze juist voordeel aan de, ze wijst voordeel aan de oppositie. Hij krijgt vaak, bijna elke dag. Wat is uw idee daarover, meneer Jogi? Wanneer mevrouw Simons inderdaad toelaat dat ik meerdere punten van orders kan maken en interrupties kan krijgen, iedereen krijgt interrupties, maar punten van orders kan maken, betekent dus dat ze aangeeft daarmee dat ze de hulp nodig heeft van de oppositie om de vergadering goed te leiden. Want dat betekent dat ze steekjes laat vallen. En ze laat steekjes vallen omdat ze niet objectief is. Wanneer ik een punt van orde vraag, dan zegt ze me concreet, wat is uw punt van orde, meneer Jogi? Maar wanneer Abdul een punt van orde vraagt, dan laat hij Abdul praten. En daarna zegt hij aan Abdul, wat is je ordevoorstel? En dan praat Doekje nog een beetje verder. En dan zegt hij, maar meneer Doekje, wat is je ordevoorstel? Intussen heeft Doekje al gezegd wat Doekje wou zeggen. Ik ben nou Chimboy dat we Lucatori toch? En ze zou, en ik begrijp het, ze is deel van de coalitie. Het is haar taak om de vergadering te leiden, maar het is haar taak ook om die coalitie te beschermen en die regering te beschermen. Toch? Die voorzitter zou ik graag willen zien
in Simons, die inderdaad objectief is. Gisteren bijvoorbeeld heb ik haar een punt van orde gevraagd. Ze heeft me gegeven met betrekking tot de leerkrachten die daar waren. Ik zeg, voorzitter, en ze zegt me direct, wat is jouw ordevoorstel? Direct! Maar ik ben ook niet van gisteren, dus ik kan mijn dingen formuleren. Ik zeg, voorzitter, kunt u de orde in de vergadering zodanig hanteren dat u ruimte maakt om de leerkrachten die daar buiten staan in de regen te ontvangen en dat u daarna doorgaat met de vergadering. En ze heeft gezegd nee, straks, later. Terwijl de mensen getraumatiseerd daar wachten. Het gaat om het veiligheidsgevoel. De mensen kloppen aan bij de voorzitter van het parlement, het huis van democratie. Dan zeg je, ik laat de minister eerst praten van justitie en politie, dan heb ik informatie en dan kan ik bedoel, wie houdt u voor de gek? De voorzitter van het parlement is autoriteit en ze kan even 2 minuten schorsen en minister, kunt u even komen? Ja. En wat is de zaak precies? Hoe het is afgelopen? Wat gaat u doen? Hoeveel minuten heeft het geduurd, dit gesprek met u? 1 minuut 30 seconden. En in 30 seconden had de minister geantwoord en was ze gaan naar buiten, had ze die mensen toegesproken. Maar ze verbergt natuurlijk. En ze beschermt die regering daarmee door dat ding te rekken. Maar ze heeft een grote blunder gemaakt gisteren. Wat dat betreft kan ik even meegeven dat mevrouw Simons bezig was de vergadering te leiden. En die mensen zijn gekomen. En het is gebruikt. Het is de enige DNA-voorzitter die een ruimte daarvoor op heeft gemaakt. Dat wanneer bezoekers komen, dat ze daarin plaats moeten nemen. En wanneer er mensen daar staan, vooral die vrouwen, dan als ze trekken, mogen ze naar binnen komen. Daarom heeft ze ook in de openbare vergadering aangegeven, ik heb opdrachten gegeven hoe te werken. En als er niet conform mijn opdracht is gewerkt, dan gaat ze ook handelen daarnaar. Dat heeft ze ook daaraan gegeven, want ze heeft gezegd, niemand moet in de regen daar staan. Het feit dat mevrouw Simons die opmerkingen heeft gemaakt in de openbare vergadering, geeft aan dat mevrouw Simons bezig is zichzelf te verschonen, dat er blunders zijn gemaakt. En er waren mediahuizen daar aanwezig en die hebben gezien hoe mensen naar buiten zijn gedirigeerd door veiligheidsmensen. Dat zelfs een politieman en enkele assembleeleden nog hebben gezegd van luister, alleen ik kom. En toch zijn de mensen naar buiten gestuurd. Laten we eerlijk zijn. En dat is de reden geweest waarom mevrouw Simons in het openbaar in de vergadering zich aan het verschonen was. Er zijn blunders gemaakt. Zowel in de accommodatie van de mensen die daar waren, als in de lange wachttijd die daar aangepaard moest gaan en mensen moesten wachten. Nou het laatste eigenlijk, die wrokgevoelens. Zijn ze nu Nee, het gaat niet om wrokgevoelens. Ik heb geen wrokgevoelens. Het gaat niet om wrokgevoelens. Maar laten we dingen stellen zoals ze zijn. En laten we niet doen alsof, wanneer ik in het parlement sta en iets aan de orde stel, ben ik gedocumenteerd en onderbouwd. Want het gaat ook om mijn reputatie. Wat breng ik? Jogi kletsbakken naar zomaar. Dat wil ik niet en dat heb ik niet. Dan met jou staan dan am Sutu. Bedankt voor het komen, lid Logi. Meneer Gangarampanday, bedankt voor uw aanwezigheid. Ik hoop dat, zoals hij aangeeft, wanneer zaken één dag geregeld kunnen worden, hij zegt ook waarom die zaken in één dag, dat ook voor die samenleving precies zo, die zaken in één dag geregeld, dat alle problemen die er zijn, ook grondzaken en andere, ook in die ene dag geregeld kunnen worden. Ik ben blij daarvoor. Als er een andere regering komt, dan Yoshi. Nou, u heeft het gehoord. Dat was het voor mij vandaag. Ik wil u bedanken voor het kijken namens mijn mede-presentator Gerald Harderwijk en mezelf natuurlijk. Prettige avond verder. Dat was Transparant voor vandaag. Ja. Nee, maar u zit hier, de president zit niet hier. Dankzij het goed beleid van de frontregering samen met de VSO is het wel gelukt om de leningen af te lossen. Economie, Michelle Kwan, Wagi Banti. En if je Banti Boros, denk jij dat die man van jou Santoki heeft uitgenodigd? Je kan de heer Bouterse niet uitmaken voor het kwaad. Mijn leven is net zoals dit programma heet, Transparant. Ik ga die koers naar beneden brengen. Believe. Wij zijn niet gegaan naar binnenland. Het binnenland is gekomen naar olifant. Santoki is een persoon die belt om uitgenodigd te worden.